Het is weer oktober, of ook wel stoptober. Voor veel mensen staat deze maand daarom in het teken van stoppen met roken. Wat echter steeds populairder wordt, is het vapen. De elektrische sigaretten zijn vooral onder de jeugd steeds populairder aan het worden. Zo zien ook jongere werkers in Westland. Ik zie zeker meer jongeren die aan het vapen zijn. Waar je voorheen jongeren had die zeiden van ja, roken is vies en het stinkt en het is slecht voor je. Zie ik die jongeren nu ook aan het vapen. En ze worden natuurlijk ook echt heel aantrekkelijk gemaakt. Je hebt ze in de mooiste kleurtjes, de mooiste plaatjes. Er zitten lampjes in. Ja, en dan nog niet praten over die smaakjes. Er zijn natuurlijk duizenden smaakjes. Er zijn jongeren die hebben gewoon een heel arsenaal aan smaakjes in hun tas zitten. Dus we zien zeker binnen het jongerenwerk dat er meer gevaped wordt. Maar waarom is het voor jongeren nou zo aantrekkelijk om te beginnen met vapen? Op een gegeven moment kwam het meer in en meer smaken en allerlei soorten. En ik rook zelf ook en ik dacht vapen vervangt roken, maar blijkbaar is het nog slechter dan roken. En toen ben ik naar vapen overgestapt en sindsdien vape ik eigenlijk alleen maar. Ik weet niet, het was gewoon een beetje in de groep was dat. En ja, toen zei iemand gewoon tegen mij probeer het en toen is het eigenlijk een beetje doorgegaan. Beginnen met vapen lijkt op steeds jongere leeftijd te gebeuren. En dat terwijl de gevolgen ervan toch steeds duidelijker worden en meer in het nieuws komen. Nou, af en toe wel, want je schrikt er natuurlijk wel van. Maar ja, het is ook verslavend. Zeg maar, er zit natuurlijk nicotine in. En dat eenmaal als je het hebt gedaan, dan denk je wel van, oh ja, we willen meer. Dan ja, je blijft eigenlijk doorgaan in principe, ja. Als ik zie, ja, best wel veel jongeren vapen nu, ook mensen die 12 en 13 zijn. Ja? Ik vind het een beetje absurd. Of zo vroeg al. En hoe jong was jij? Ik was 15. Ja, ik merk wel dat mijn conditie wel wat lager is. Ja. Maar dat doet je niks verder? Of je blijft gewoon doorgaan daardoor? Ja, ik blijf gewoon doorgaan. De jongere werkers proberen er dan ook voor te zorgen dat jonge vapers zich bewust worden van de gevolgen ervan. Wat we daaraan doen is, wij geven voorlichting en advies. Zoals onze slogan eigenlijk ook zegt, we praten niet over jongeren, maar met jongeren. Dus wij gaan met jongeren in gesprek over algemeen verslaving en daaronder komt dus ook het vapen naar voren.